Ik ben in Burgum en ik heb een mooi pakketje van Jannie. Zij is opjoen terug haar boren, Sietse en Ria. Want Jannie is vallen eerste kriesdag en dat is natuurlijk heel vervelend. Dus de boren die vinden wel dat ze een opkikker gebruiken kan. Dus ik zal even zien als ze thuis is. Of hier een keer wat achterdoor. Bij de achterdoor. Hier komt iemand aan. Ja, hallo, we komen bij jou. Goeie. Ik heb een hele leuke verrassing voor jou. Nou, waar is dat nou goed voor? Nou, iemand hier is een berichtje stuurde die vertelde dat je vallen bent. Ja. Wat is er gebeurd? Nou, ik ben de eerste kriesdag bij mijn dochter in Marsum vallen. En dan ben ik op Siede vallen, evenwicht kwijt en zo. Dus sindsdien, nou ja, dan zeer regen en voortzeer en dus vandaar. Ja, dat is wel een vervelende kries, hoor. Ja. Geen leuk kriesdag. We hier een kriesmeel met je al 4 zelden snijden. Nou ja, en nou ga ik helemaal, hebben we niks hoor. Met het ziekenhuis terecht kwamen. Nou ja, en nou ben we van de morgen naar Smelling geweest voor foto's. Er is gelukkig niks steken, maar het is al je kneus dus vandaar. Ja. Dus, Nou, ze zei altijd dat kneust zeerder is als dat brutsen is, dus het is zeer vervelend. ja, zeker weten. Ja. Maar ja, goed, wie moet er weer verder heen, dus oefenen en zo. Dus ja. Nou, had iemand dus een berichtje gestuurd. Heb je enig idee waar dat wijzen kan? Nou, van de buurt misschien? Of... Ja, boren inderdaad. Sietse en Ria. Nou, wat leuk. Ja, we hier toevallig vorige week geweest hier nog van de buurt de kerstborrel. Dus we hier van de 65 plus, we hier 20 man. Dus het was heel gezellig, dat hebben we gelukkig nog wel vierd. Dus, nou ja, zo. Dus, Ja, dus ze wonen jou even een opkijkertje aan, dus vandaar dit mooie pakketje. Dankjewel. Dat raakt het jou. Wat raakt het jou nog zo dan? Nou ja, dat zou ik denken. Fijne buren? Ja, zeker. Ja, ik ben hier in het bestuur van de buurt voor Lieve Leed en ik doe van het kerk hier nog de hele buurt als er wat is. Dus ja, daar ben ik altijd wel mee bezig. Hè? Dus dat zo doen.